Correct zo'n vaste pijler van de jestprogrammering als het Noordelijk Filmfestival is de kunstmoanne op het Ameland. Deze moanne stiet het eilandwerk groot vol kunst, in binnenlocaties en in de openbare ruimte. Wij wien bij de feestelijke opening. De boot naar Ameland verliezen weken sneeuwen. De verwachting is dat er dit jaar weer zo'n 4000 mensen speciaal naar het eiland komen voor de kunstmoanne. Maar dat is nog afwachten, zei Pieter Smit van de organisatie. Want dat het economisch minder gaat, is ik op het Ameland te vernemen. Op het moment dat wij sponsoring hebben of het transport uit Zweden is, ja, dan wordt dat moeilijker. Want dan merk je gewoon dat mensen zeggen, ja, wij hebben meestal online, dus we gaan net gratis rijden, want dat kan niet meer. Nou, ik merk je bij de sponsorwerving toch ik wel een beetje dat bedroegen duidelijk wat terughouden binnen. Kunstmaandbus? Ja, kom eraan zo. En 2, maakt niet uit welk. Familie, vrienden en kennissen binnen uitnodigen om op de opening te komen in Hotel Ameland Staten. In totaal is er werk van 23 kunstenaars uit binnen- en buitenland te zien. Eén ding hebben ze gemeen, ze hebben wat of doggen wat, maar het zogenaamde noordelijke gevoel. Er moet een gevoel van een noordelijke streek in zitten. En er is nogal een groot verschil of je in een waddengebied woont met kou en wind en storm, dan wanneer je ergens in Zuid-Spanje woont. De tentoonstelling wordt openen door de Zweedse ambassadeur, want de doggen dit hier ik jonge Zweden mooi, die het afstuderen aan de kunstacademie van de Universiteit van Göteborg. Mind van der Velde is een van de deelnemende kunstenaars uit Friesland. Hij viel hem vereerd. Ja, hoe komen we hier? We moeten vooruit. Je schreeuwt in en dat de commissie denkt van u bent goed, nou, dan krijg je uitnodiging. En ik ben uitnodigen. En het is hartstikke leuk. Ik mag dit wel graag zien hoor. Ik vind het prima. Het meest vind ik dat wat ik daar zie, dat vind ik het mooiste eigenlijk. Het spreekt mij persoonlijk het meest aan, zo moet ik het eigenlijk zeggen. Hè? Okay. Yeah, there you are. Yeah, we came Thursday morning. Yeah, so we were driving through the night, and we came Thursday morning. Started working. Tomorrow? Oh, No, we're leaving tonight actually. Oh, tonight. Yeah, have to get back to our work and our families and everything. So. De Zweedse studenten werken als collectief in een oud papierfabriek een paar 100 kilometer boven Göteborg. Ze maken grote stielenobjecten die het helemaal uit Zweden hierheen gebracht binnen. 3 dagen lang binnen ze zelfs hierheen gekomen om de beelden in het Amelander landschap te zetten. Ze hien erop rekenen dat Ameland een rots wie, krijgt als de eiland thuis. Een maaaivaller dus, dat het hier om zo'n groen giet. This is sort of what we do. We travel around with enormous amounts of steel and put it up in places and then we put it down again. It's like an act. Yes. It becomes almost like that, yes. I was quite impressed how people were so engaged and helpful. Everybody has been getting tractors or cranes or helping us with shovels, and it's really nice for the people of Ameland that are really interested in our work. But Ameland is also a great place for digging. Yes. Because this is always the problem for us working with heavy sculpture. You have to dig them down in the ground. Yes, this is my piece. It's graffiti form is called. And it's a work that is taking its inspiration from graffiti and the graffiti culture and making it into 3-dimensional forms. And also placing it in a different environment is very interesting then. I think it will stay here till January. Yeah. January, yeah. So after Christmas, so it's still standing here. We hebben deze groep als geheel bereid gevonden om deze kant op te komen. En het heeft natuurlijk wel wat voet in aard, omdat je met transport en al dat soort dingen, het kost heel veel geld om dit soort dingen te doen. Maar als je niks buiten neerzet, dan blijft het heel erg in de hokkerigheid van de locaties hangen. En eigenlijk willen we nog meer naar buiten toe gaan. We hebben natuurlijk een prachtig landschap hier op het eiland. We hebben bossen, we hebben duinen, we hebben strand, we hebben weilanden. Het is natuurlijk heel divers en eigenlijk is het gewoon heel mooi om daar iets mee te doen.
I made this project from inspiration of Japanese toys, like robots and games and the environment of digital media that youngsters like to be inside for the whole day, and I want to make it in full scale and how the feeling you approach it. And it's good to see the small youngsters, they know exactly what it is, but the older they think, oh, okay, good you didn't have it on painted it, but yeah, it's a little bit abstract and a little bit figure, and for me it's just a big toy or model for something even bigger or something. Het valt niet heel erg op, maar het scheelt. Ik ben er voor de eerste keer nu en ik vind het heel leuk om zo met de bus naar al die plekken te gaan en heel verschillende dingen te zien. Ja, ik vind het heel leuk. We moeten een groei doormaken. We moeten natuurlijk wel blijven groeien in de zin van het moet steeds beter. En dat betekent ook dat je toch gerenommeerdere kunstenaars langzaam maar zeker ook steeds meer moet gaan betrekken in het geheel. Oh, dat gedeelte doet ook mee? Er zijn natuurlijk heel veel kunstroutes overal. En open atelierroutes en noem maar op. Je moet wel zorgen dat je op de een of andere manier daar bovenuit springt. De Ameloner Kunstmannen is nog de hele maand. Zorg voor de openingstijden op www.kunstmaandameland.com.